Hey, wat leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Goed Beter Bier. Het kanaal dat jou probeert te helpen met keuzestress voor het bierschap. Iedere week selecteren we 1 bierstijl, kiezen daar 3 bieren uit en 1 komt ervan uit als winnaar. Deze week is het tijd voor een nieuwe pilsparade, de Nederland editie. Ja, en in deze eerste Nederlandse pilsparade, ik heb er gewoon weer 3 gekozen. En ja, je weet, Nederland is een ontzettend groot pilsland wat dat betreft. We hebben heel veel brouwerijen die pils maakten en nog steeds maken. We hebben ook veel brouwerijen verloren door de jaren heen. Denk aan Ridderbier, denk aan Vos, denk aan Das, noem maar op. Maar we hebben er 3 uitgekozen. Eentje uit Limburg natuurlijk en eentje uit onze hoofdstad. En we hebben eentje uit Brabant. We gaan beginnen met de lichtste zoals normaal gebruikelijk is. Maar ja, bij een pils, we gaan even checken voor de zekerheid. We hebben de Brand, die is 5%. De Heineken, nou dat zal ook wel hetzelfde zijn, 5%. En we hebben de Swinkels, die is 5,3% maar liefst. Nou ja, dan gaan we beginnen dus met de B van Brand. Dat doe ik gewoon op alfabet, joh, maak het uit. En natuurlijk zullen nu mensen zeggen, ja, maar Brand wordt toch nu ook gebrouwen door Heineken? Ja, dat klopt wel. Brand is een aantal jaren geleden overgenomen door Heineken. De brouwerij in Wielree in het zuiden van Limburg. Daar wordt eigenlijk alleen nog maar de speciaalbieren gemaakt. Het pils, dat is eigenlijk allemaal, die productie die wordt gedaan door Heineken tegenwoordig. Maar, even een nuance, ik heb nooit kunnen merken dat er ook echt iets aan de receptuur veranderd is. Dus wat mij betreft blijft dit wel gewoon nog een Limburgs pils. Vroeger was het dus echt het bier waar Limburg trots. Ja, dat gebruikt dezelfde slogan. Hè? Maar oké, laat gaan. We gaan hem even inschenken. Staat ook op de fles, wat trouwens een hele mooie fles is, hè, als je het zo bekijkt. Mooi gegraveerd. Even op de camera kort bij. Ja, ik vind dit wel een heel stijlvol flesje. En het ziet er ook gewoon smakelijk uit. Dat brandlogo erin gegraveerd in die fles. Dit is wat mij betreft echt een deftige fles. Parels zijn het, toch? Nou, goed. Dat is de Brand. Qua schuimkraag blijft er, kan ook natuurlijk in het formaat van het glaasje liggen. Blijft er niet heel veel staan. Het glas is wel gewoon goed schoon, dus dat is in ieder geval prima. Hij is redelijk, ik vind hem, als ik hem zo bekijk met tegenlicht, vind ik hem nog niet eens echt heel okergeel uitzien, hoor. Nou, oké. Vrij neutrale geur eigenlijk. Mooi in de koolzuur, absoluut. Dat nog even op de camera vastleggen. Koolzuurtje. Lekker hoor. Cheers. Ja, ik heb Brand eigenlijk altijd best wel een strak pils gevonden. Ja, wat bedoel ik daarmee? Is dat, weet je, die bitterheid die staat wat mij betreft gewoon wel lekker als een huis in dat bier. Dus dat geeft het ook wel een bepaalde kracht. Daardoor vinden sommige mensen hem iets minder doordringbaar. Maar ik vind dit, hier is gewoon heel weinig mis mee. Een brandje, niks mis mee. Gaan we dus door met tegenwoordig de moederonderneming, Heineken. Kijk, Heineken is, daar kun je van zeggen van wat je wilt. Hè. Heel veel mensen die hebben er een uitgesproken mening over. Maar wereldwijd staat dit altijd wel heel goed op de kaart. Hè. Dat is toch ook niet helemaal voor niks. Dus ze doen echt wel iets goed daar bij Heineken. Het ziet er heel stijlvol uit, zo'n groen flesje. Ik heb een keer in een vorige aflevering gezegd van joh, dat doet wat mij betreft altijd iets met de geur. Daar sta ik nog altijd volledig achter. En dat vind ik ook vaak jammer. Die geur wat vrijkomt bij zo'n groen flesje als je hem opent. Dat kan aan mij liggen. Hè. Ik hoor echt graag in de comments of in een DM'tje of zo van mensen of zij dat ook zo ervaren. Maar stijlvol is het wel. Ja, die geur komt direct vrij.
dat komt gewoon omdat een bruin flesje laat gewoon veel minder licht door. Ik heb het idee dat het daarmee te maken heeft hoor. We gaan eens inschenken. Ja, toch blijft die geur een beetje... Dat vind ik dus minder prettig aan een Heineken. Dat is niet zozeer die smaak of zo, denk ik. Maar die geur uit dat groene flesje. Maar dat kan echt nogmaals heel persoonlijk zijn. Het ziet er wel heel smakelijk uit. Ik zie dat die qua koolzuur een pak minder is dan de brand. Ik zal even deze even wegschuiven. Kun je het ook gewoon zien, denk ik, nog op de camera. Ja, dan zie je dus ook gewoon dat je gewoon te maken hebt met twee verschillende soorten bieren. In ieder geval... twee verschillende soorten pils. Links is veel meer koolzuur, brand is veel meer met koolzuur, de Heineken veel minder, maar we gaan eens even lekker proeven joh. En ruiken. Nou ja, daar ben ik dus niet echt een fan van die geur. Ja, als je zo naast elkaar proeft, moet ik gewoon direct eerlijk zeggen, is die Heineken, daar is niet zoveel mis mee. Maar het is ook niet... dat je denkt van, wauw, lekker een bittertje, of ja, het is vrij vlak wat mij betreft. Vrij vlak. Het is ook niet vies. Hè? Het is op zich een keer second opinion hoor. Kijk, als jij niet echt een grote liefhebber bent van een beetje een bittertje, dan moet je misschien niet pils drinken, maar deze heeft die bitterheid een stuk meer. Dan gaan wij door met de allerlaatste uit Brabant, want daar brandt nog licht. En dat is de Swinkels. Swinkels, dat is dus volgens mij afkomstig van Bavaria, de moederonderneming is dat dus. En ja, die zitten dus in Brabant. Voor een pils is hij inderdaad wat zwaarder, 5,3%. Ik ben benieuwd of je dat ook een beetje proeft dan als je hem gaat vergelijken. Nou, we gaan eens inschenken. Nu ben ik zelf niet de grootste fan van het Bavaria bier aan zich. Maar de Swinkels, die heb ik al een tijdje niet meer gehad. Ik kan me herinneren dat daar weinig mis mee was. Maar ja goed, smaken kunnen ook veranderen. Ah, glas is weer niet perfect schoon, hè? Jammer hè. Deze is qua koolzuur dikkere parels. Flink in de koolzuur. Heel veel meer dan de Heineken. Vergelijkbaar met de brand, alleen heeft deze iets meer dikkere parels. Dus daar kun je volgens mij wel goed van boeren. Gaan we niet doen. Nee. We gaan proeven. En ruiken. Vrij vlak qua geur moet ik zeggen. Maar dat is op zich na die Heineken best wel aangenaam. Dat die iets zwaarder is in alcohol, dat proef je eigenlijk niet. Dat vind ik niet zo heel gek. Want ja, het gaat over 0,3%. Dus ja, waar hebben we het over joh? Maar hij is, wat voor mijn gevoel, je gaat altijd even kijken naar de Bavaria, wat weet je daar nog van. Maar de Bavaria die heeft een wat wrangere smaak, vind ik, nasmaak. Deze drinkt gewoon heel prettig weg. Hij is iets minder bitter dan de brand, wel iets bitterder dan de Heineken. Dus ja, ik heb wat huiswerk. Ik ga even denken wat de top 3 gaat worden. Dan zie ik jou zo bij de prijsuitreiking. Ja, daar zijn we weer. Welkom terug bij de prijsuitreiking van deze Pilsparade Nederland editie. Ik heb een top 3. Ik ga ook niks weer door de gootsteen spoelen. Dus dat is in ieder geval weer goed nieuws. Maar ik moet wel eerlijk zeggen, er zit gewoon een heel groot verschil wat mij betreft in waardering tussen de nummer 3 en de 1 en de 2. Op plek nummer 3 gaat voor mij de Heineken. Het krijgt wereldwijd heel veel waardering. In eigen land wordt er best wel een keer op kritiek op gegeven. En qua smaak is er gewoon niet zo heel veel mis mee. Wat mij heel erg tegenvalt, is die rare geur. En dat, ja, weet je, geur bepaalt ook je smaak natuurlijk. En ik zou hem nog wel een keer willen proberen als ik hem uit een blikje haal. Dat heb ik eigenlijk nog nooit gehad, een Heineken uit blikje. Maar is het dan ook zo? Want ik denk die groene flesjes, het ziet er fantastisch uit, maar het doet iets met de geur. En ik zou eigenlijk willen pleiten, vroeger zaten ze gewoon in bruine flesjes. Breng die bruine flesjes gewoon weer terug. Want qua geur, ik vind het gewoon niks. Ik vind het echt niks. En weet je, ik heb hem gisteren uit de supermarkt gehaald. Hij heeft daarna direct is hij koel in de koelkast gezet. Dus
Ja, ik weet het niet. Ik weet niet wat dit veroorzaakt, maar we hadden het ook al met de alcoholvrije. In ieder geval plek nummer 3 voor Heineken. Dan op plek nummer 2, en dat vind ik best wel een lastige, want ik vond ze allebei eigenlijk wel heel goed te doen. Maar op plek nummer 2 komt voor mij de Brand. De Brand, nou ja, voor hetzelfde gaat natuurlijk morgen een keer de test opnieuw en dan gaat de Brand op 1. Maar ik zet hem heel eventjes af tegen de Swinkels. De Swinkels heeft me eigenlijk wel in positieve zin verrast. Die Swinkels die heeft wel wat overeenkomsten met de Brand. Een goed doordringbaar karakter. Ik vind dat zijn doordringbaar karakter, die is meer aanwezig dan in de Brand. De Brand is iets bitterder. De Swinkels heeft dat ook. Maar voor mij net wat meer in balans. Dus Swinkels, Brabant, jullie zijn de winnaar van deze pilsparade. Dan dank ik jou weer voor het kijken. Heel fijn dat je dat doet. Ook even leuk als je je gaat abonneren op het kanaal. Als je wat achterlaat in de comments. En dan zie ik jou heel graag volgende week. Fijn weekend. Doei doei.